Dat geeft snel en betaalbaar internet. Maar ook betrouwbaar internet, want dat is ook een hele belangrijke. Doel is de verbetering van de digitale verbinding tussen Aruba, Curaçao en Bonaire. En ik ben daar heel erg blij mee, want hier komen 2 beleidsterreinen van mij bij elkaar. Namelijk koninkrijksrelaties en digitalisering. Betaalbaar internet is voor mij een voorwaarde voor een hele goede economische ontwikkeling van het land. En economische ontwikkeling van het land is gewoon van het allergrootste belang. Want dat gaat ook altijd zijn weerslag vinden op de welvaart van de burgers. En investeren in de economische ontwikkelingen, dat is ook een van mijn speerpunten. Dat doen we met de pakketten die er liggen, de afspraken die we daarover maken. We proberen die ondernemers die ook misschien wat slechter bij een bank terecht kunnen, om die te stimuleren en om zo toch die economische ontwikkeling in beweging te krijgen. Een ambitieus, complex, duur project waarvan de directeur van CETAR en zijn hele team hard hebben gewerkt om dit te hebben kunnen realiseren. En vorig jaar is het contract ondertekend dat ons staatsbedrijf CETAR wordt verbonden met de Verenigde Staten voor de komende 25 jaar middels de Celia-kabel. En het doet ons heel veel genoegen om te zien dat deze kabel dus zorg zal dragen voor de connectivity van de eilanden in het Caribisch gebied, de Nederlandse eilanden in het Caribisch gebied. En dat CETAR daarbij een frontrunner is. En nu dus ook Curaçao en Bonaire gaat verbinden met de Verenigde Staten. Connectivity is een van de randvoorwaarden voor een moderne economie. En daarom heeft de regering als enige aandeelhouder van CETAR natuurlijk ook dit project ondersteund. En ook de aanleg van de Celia-kabel. En staat ook achter deze uitbreiding. Als eiland ben je eenmaal geïsoleerd. Maar er zijn 3 dingen, vind ik, die belangrijk zijn voor een eiland om je in ieder geval uit de isolatie te laten geraken. Dat is eentje, ik vind de haven, luchthaven. Maar belangrijk nu is toch internetverbinding met de werelddatanetwerk. En ik zeg voor economische ontwikkeling, maar ook voor education, dus onderwijs, alles. Je denkt ook aan dokters, gezondheidszorg. Belangrijk, bijna even belangrijk als zuurstof. Zuurstof voor het land als eiland, dus je moet dit hebben. Als CETAR zijn we al zo'n klein beetje 30 jaar mee bezig. We hebben al enkele kabels aangelegd, maar dit vinden we toch een van de mooiste. Het is eigenlijk de eerste kabel die Aruba rechtstreeks met de VS eigenlijk verbindt zonder een land aan te gaan. Het is echt een paar. En we hebben ook een andere paar voor Curaçao, maar we hebben ook daarna ook een andere paar. Dus dat heeft minister nog niet gezegd. Er zit ook op 50 kilometer afstand van Sint-Eustatius zit ook een ander paar. En die wachten dan. Dus de komende maanden willen we toch verder gaan met. Dus er zit 50 kilometer, op enkele kilometer diepte zit die branching unit, speciaal voor de andere 3 eilanden. Met SSCS willen we dat ook voor elkaar krijgen, dat we dan alle 6 eilanden voor de eerste keer op terabit per seconde snelheid met elkaar te verbinden. Die kabel kan rechtstreeks 22 terabit per seconde kan die aan. Dus dat wil ik toch even doorgeven. We hebben als Aruba, ik wil onze ministers ook bedanken daarvoor, een klein beetje het risico genomen om daar enkele miljoenen neer te daar vooruit te investeren in afwachting van een discussie met Nederland over een toekomstige verbinding. En verder weet dat we daar ook hard aan zullen werken. Dat wil ik ook erbij zeggen. Ik zou als laatste nog willen zeggen dat wij heel dankbaar zijn voor de innovatieve rol van CETAR. En dat jullie niet alleen aan jullie zelf hebben gedacht, maar dit hebben gedaan ook kijken naar Curaçao en naar Bonaire. Het was inderdaad een lastig proces samen om alle hobbels glad te strijken en alle risico's die er zijn. Volgende week beginnen we met de Marine Survey. Dus daar wordt de zeebodem in kaart gebracht tussen Aruba, Curaçao en Bonaire als een eerste concrete stap. En daarmee gaat het treintje lopen en zal, net wat jij zegt, Q3 2027, dan moet het operationeel zijn. Maar goed, het was allemaal niet mogelijk geweest door toch een redelijk visionaire strategische blik in kijk van Aruba en van CETAR. Want Bonaire en Curaçao kan dit niet alleen. Dus we zijn daarin heel erkentelijk dat CETAR
zijn nek heeft uitgestoken en al 5, 6 jaar ook met Ricky Felix, al jaren actief in de submarine cable wereld, om dit mogelijk te maken. Want dit kan je gewoon niet alleen als eiland. En dat moet je met elkaar doen. En dan heb je altijd een leider nodig. Mijn achternaam is Haan, dus ik ben al vaak zeg maar, de leider, maar in dit geval was met name denk ik Cetar in de lead in deze. Dus nogmaals dank Roland.